We beginnen bij die malje dat we vooral Sjoerd de Vries uit Twellingeer volgen. Na die eens zit de trede in het algemeen klassement. En die weet wat er dwam had, dat trede plak behouden. Want dan is er wist van een startbewijs voor het WK. Dat docht de Vries en sluit ze 2011 tevreden aan. Tot nu toe is het gewoon echt een grandioos mooi seizoen. En dat was van droomst, hè, tot nu toe. Gaat alles zo goed. En nou WK rijden, dus Calgary. Dus PR's aan scherpen. Ja, leuk. Heel veel zin in. Zijn ploeggenoot Hein Otterspeer verspeelt bij de laatste wissel het Nederlands kampioenschap. Dat wordt zijn directe tegenstander Stefan Groothuis. Dan naar de vrouwen dat het echt spannend is. Thijs Joenema van de Jouwer wint op een nijde 400 meter en weet haar tweede positie in het klassement te behouden. Ja, ik wist dat ik voorsprong hier. Alleen ik wist dat die een hele goede 1000 meter kon rijden. Dus ja, dan moest ik naar het hut. En ik ging het van start. Nou, een hoofd vol mogelijk voorsprong te pakken. Alleen het zit er gewoon dit weekend even niet meer in. Nou, het zit er net in, dat is het. Ja, nee, tuurlijk. Alleen het is jammer van die 1000 meters dat die nog net zo goed eraan. Alleen het tweede van Nederland is hartstikke mooi. Margot Boer pakt op een nijde titel. En dat is al de tweede keer op riegen van de Gwijnke Riepster. Dit was wel de mooiste, ja. Dit was met de meeste concurrentie en iedereen, niemand heeft een steek laten vallen eigenlijk. Iedereen heeft hard gereden. Dus dan is het mooi als je gewoon dan wint. Maar de grote verrassing komt van Marit Leenstra van Wiekel. Die begin deze weekend nog het ticket voor het EK Allround verspillen. Maar een fantastische 1000 meter pakt ze Samarinien het tweede plak en een startbewijs van Calgary. En dus bij de vrouwen een podium met Olivier Friesin.